Ik vond het nog wel een noffelijke dag. Zeker als je dat vergelijkt met de oude dagen. De temperatuur kwam wat hoger, de zinnen weer er meer bij. En het jouwt moed. Maar ik moet zeggen, we gaan wel een aantal wierte dagen te meten. Steeds maar een lange wierte periode. Had ik door Rijn en buien. Juni is het eerst nog droog, maar de lucht begint wel meer en meer. En later juni en vannacht Rijn. Ja, eerst nog een paar opklarings. Temperaturen sommigen bij de 8 of de 9 graden heen. En de wind die komt uit het zuiden en het zuidoosten bij is matig en vrij krachtig. Morgen dag. Bewolking, Rijn. Soms ruint het even stevig, maar in de midden een paar buien en staan gewoon een paar opklarings. Dus de zin komt nog te vasking. Temperaturen 15, 16 graden. De wind ziet het meer en meer het zuidwesten op, zal matig en vrij krachtig wezen. Dan op naar Tonsje, naar Vreit, naar Sneun. Ja, we zullen het steen. Periode met Rijn, periode met buien. In de joentijd van Tonsje en in de nacht van Tonsje op Vreit zou het wel eens vrij droeg blijven kennen. Voor alles wat er boeten georganiseerd wordt. De temperaturen zijn hoger. Op Tonsje zijn 19, 20 graden. Op Vreit zijn 18, 19 graden. En op Sneun zijn 16 graden. Dan wordt het weer koeler. En het waait stevig deze dagen. We moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.